Ja, maar waarom zijn jullie hier? Wij zijn hier voor onze nieuwe single, Vuvuzela. Iedereen kent natuurlijk dat... Die irritante geluid van die voetbalwedstrijden. En wij hebben dan natuurlijk een liedje opgemaakt. Ja. En we gaan binnen nu en 14 dagen komt die uit. En dat is heel krankzinnig eigenlijk, want het voetbal is natuurlijk pas WK in 2010. Maar onze hit komt nu al uit om alle concurrentie voor te zijn. Het is gewoon een feestnummer zoals de mensen van ons gewend zijn. En er zit wel een tikkeltje voetbal in, maar het is... Het gaat over de Vuvuzela, zeg maar. Ja. Volle gas erop en handen de lucht in en met z'n allen meezingen. En dat gebeurt volgens mij bij jullie standaard. Ja, we hebben eigenlijk nooit een optreden meegemaakt waar dat niet gebeurt. Dus als dat gebeurt, dan gaan we jullie inzijnen, want dan stoppen we er gewoon mee. De kracht van de Gebroeders Kool ligt bij de simpele liedjes. Vaak makkelijke teksten, makkelijk meezingen. Wij zijn altijd bezig dat de mensen na 1, 2, 3 keer moeten ze toch wel mee kunnen zingen. Dat is de kracht van de Gebroeders Kool, denken wij. Als het ergens over moet gaan wat actueel is, dan proberen we wel bovenop te zitten. Maar we zijn wel zo dat wij wel in de gaten hebben. Er zijn soms dingen, daar moet je van denken dat er al heel veel artiesten aan mee aan de gang gaan. Dan doen wij het niet. Ja. Ja, bijvoorbeeld over de dood van Michael Jackson zijn je weet zeker dat heel veel artiesten daar zijn al mee bezig. Maar dan moet dat zijn dingen, daar moet je vanaf blijven, zeg maar. Je moet wel de leuke dingen, zeg maar, pakken. We gaan nu die Vuvuzela doen dan. En dan daarna komt er een Sinterklaas single. Ja. En een nieuw album, Sinterklaas album. En dan gaan we weer op naar de carnaval natuurlijk. We hebben een leuke gimmick erbij verzonnen. Want meestal zijn we te laat met zulke soort dingen. Want dat willen we in China laten bestellen. En dat duurt meestal 2 of 3 maanden voordat dat klaar is. Maar we hebben nu gisteren al een prototype gemaakt. Dus let op onze carnaval dit jaar, jongens. Het wordt helemaal gekkenhuis.